Kijk niet, maar zie. Oude mensen geven warmte. Ja, we moeten dieper. We vooral elkaar hebben leuke dingen gedaan. Hè. Ja. Om elkaar beter te leren kennen. Bij mij was eigenlijk de contact zo met een voorstelling bij de Wegel. Dat is een voorstelling van Theater Stad. En daar kwam Veertje en Peter eens komen kijken naar mij. En toen hadden ze met mij gepraat en zagen ze... Verliefd. Ja, ze zagen het zitten om met mij te werken. Wij zochten een oermoeder. Ja. En ik had er ook roesting in, hè. Ja, bevallen, hè. Omgekeerd. En werd het allemaal gescheurd, het is zo zot als een kruk. De onden worden... De onden worden gewolfd. De uien. De ikkers lagen. Boven de stervende cirkelende dieren. Stukken uit... uit de realiteit van elke dag en stukken uit een droomwereld die eigenlijk helemaal door elkaar verweven worden. Ja, zo fantasie, hè. Ook in de personages. Af en toe zijn we onszelf, af en toe overstijgen we onszelf. En af en toe zijn we onszelf nog helemaal in de diepe ik. Dus al die verschillende lagen. Ja. Ja. Maar eigenlijk is een doorbraak gekomen, dat Hazina vertelde. Wat ze had meegemaakt, we hadden dat wel gehoord. Was dat een hersenbloeding of zo? Een herseninfarct. Herseninfarct. Hij is lang in een coma gelegen en hij dacht van ja, coma, onderland. En dan dacht we moeten met Hazina beginnen en eindigen en het verhaal een beetje persoonlijker maken. Hè? Ik lag koud op de straat. Een zuster van moeder Teresa nam me mee, dus ik was een wees. Op 20 december in 1990 kwam ik aan in Bellingen. Gelukkig, want het was randje boven. Jezus was er nog niet bij. Ja, dat was eerst Pieter, hè? Dat was eerst Pieter. En nou, is er Pieter niet. En dan dacht ik toch op iemand anders te maken. En dan had ik direct gedacht aan Jezus. En dan hebben we aan Jezus gevraagd. Doe ik geen graag, maar ik zei, ja, kan alles zijn. Hè? Ja, ik kan dat gewoon alles. Ik heb wel een teken in mijn hart. Er zit raas in mijn hart. Ik voel er niets van. Ik leef in mijn hart. Mijn moeder heeft mijn leven gebracht. Ik heb thuis een droom. Ik ben anders dan mensen. De mensen zijn anders dan ik. Ik ben ze geboren, daarom of waarom. De ketel van de reus. Je moet alleen terug. Donker van de maalstroom, de onverstaanbare spraakwaal daarvan. Nu splijt de loop. Dondermaken, daar snap ik niets van. Van uw donder? Ik denk dat in de grond, letterlijk in de grond, te maken heeft met... In hoeverre is de mens het contact met zichzelf, met de aarde, kwijt? En daar gaat het wel een beetje over. Hè? Ja, we beginnen als gewone mensen, maar dat veranderen. Jason wordt een soort Griekse held, Hazina een Indische godin. Ik moet van mijn troon, van mijn grote dichter, ik moet van mijn troon af. En ik moet terug leren mijn ego af te werpen en achter mijn gedichten te verdwijnen. En Geertje, ja, jij hebt dat bezoek van jezelf en jij vindt eigenlijk... Ik vind mijn draai niet, nee. Maar ik vind dan wel mijn draai in het zoeken naar mijn draai, al draaiend. Zoeken naar mijn draai die je draai. Ja, ik ben draai. En goed ouders, hè? Dat komt allemaal goed. Dieper. Onderland. Ja.